Hoi, ik ben Tom Nossing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Het ziet er naar uit dat de Verenigde Staten onder Trump Oekraïne gaat verraden. En waarom denk ik dat? Nou, de Telegraaf in het Verenigd Koninkrijk, die krant daar, die heeft naar dat voorstel gekeken wat Trump aan Zelensky heeft voorgelegd. Waarbij er eerst sprake was van 500 miljoen aan rare earth metalen. Dat werd later veranderd naar 500 miljard aan rare earth metalen. Die dan voor Amerika zouden zijn. En dan zou Amerika Oekraïne wel gaan helpen. Nog voordat dat getekend was, was Trump al naar Poetin gegaan met een telefoongesprek. En verraadde eigenlijk Oekraïne al. Want hij wilde zowel die rare earth als een deal met Poetin. En ja, eigenlijk wat de Telegraaf nu zegt is wat Oekraïne werd voorgelegd. En Zelensky moest binnen een uur tekenen en die heeft dat geweigerd. Maar wat werd voorgelegd aan Oekraïne was erger dan wat de Duitsers na de Eerste Wereldoorlog bij Versailles werd voorgelegd. Erger dan dat. En dat was aan degene die toen de oorlog was begonnen. We hebben het nu over een land wat een inval kreeg van een ander land. Dus niet Rusland wordt nu gestraft door Trump, maar Trump probeert Oekraïne te straffen met dat soort zaken. Nou, dan zal duidelijk zijn dat het vertrouwen tussen Zelensky en Trump volkomen weg is. Althans bij Zelensky. Die weet nu dat hij aan Trump helemaal niets heeft en overal moet opletten. Stel je nou voor dat Zelensky getekend had. Dat hij dacht van hoeven niet te tekenen. We hebben het erover gehad. 500 miljoen, dat kunnen we hebben. En we tekenen het. En dan blijkt er later 500 miljard te staan. Als Zelensky dat getekend had, dan was hij gelyncht geworden in Oekraïne. Want dan had hij Oekraïne gewoon verraden. Nou, dus dat is waar we nu over praten. Trump heeft in feite een moordaanslag op Zelensky gepleegd. Via deze opzet. Daar is dus Zelensky goed weggekomen. Nou, nu zijn er op dit moment gesprekken tussen de Verenigde Staten en Rusland in Saoedi-Arabië. Daar zit Oekraïne niet bij. En we kunnen ervan uitgaan dat Trump daar een dealtje wil doen met Rusland, waarbij ze Oekraïne gaan verdelen. Het is niet heel veel anders als toen Polen verdeeld werd tussen Rusland en Duitsland. Die vergelijking met Duitsland in de jaren 30, die zien we keer op keer. Al die processen die Amerika nu doorloopt, heeft Hitler in de jaren 30 ook doorlopen. Hitler werd ook netjes gekozen en heeft daarna de democratie van binnenuit gesloopt. Daar is Trump nu ook mee bezig. Nu zie je ook, er wordt gesproken over Oekraïne tussen Rusland, wat al binnen is gevallen, en Amerika, wat Oekraïne wil leegroven. En dat is dus niet anders. En daar moeten we dus alert op zijn. Europa mag niet voor niets meedoen in die gesprekken over Oekraïne. Want Europa wil veiligheid voor zichzelf. Dat is iets waar Trump helemaal niet mee bezig is. Het zal hem wel wars zijn hoe Europa erbij ligt. Dus die twee wereldmachten proberen nu Oekraïne te verdelen. Daar moeten we van uitgaan. Europa is gisteren bijeen geweest in Parijs. Daar is niet zo heel veel uitgekomen. Want nog steeds is Europa het schoothondje van de Verenigde Staten. Wij zijn als de dood dat die hulp die we nog steeds krijgen vanuit Amerika, dat die helemaal gaat verdwijnen. Nou, die gaat niet verdwijnen, want Amerika heeft nog steeds de hoop, Trump heeft nog steeds de hoop, dat hij een deel van Oekraïne kan innemen. Dat hij die bodemschatten in Oekraïne, dat hij die kan weghalen daar en dat hij daar winst mee kan maken. Zolang hij dat idee heeft, gaat hij Oekraïne niet verlaten. Dus wat Europa moet doen, is hem dat idee blijven geven dat hij dat gaat krijgen, die worst steeds voorhouden. Maar hem niet geven. Wel voorhouden, maar daar zullen we het dus mee moeten doen. En we zullen echt alert op moeten zijn dat de Verenigde Staten onze vriend niet meer is. En Zelensky weet het nu. Die realiseert zich wel duidelijk dat hij hier ongelooflijk veel geluk heeft gehad dat hij dat contract niet getekend heeft. En ik zie niet in hoe er uit die gesprekken in Saoedi-Arabië iets kan komen. Want wat Rusland daar zegt, wat ze tot nu toe hebben gezegd erover is, we willen die vrede wel, maar we willen wel die 4 provincies helemaal hebben.
Want we hebben ze nog niet helemaal. Dus dan moet Oekraïne zich verder terugtrekken. Ja, dan zijn we bereid tot vrede. Amerika zal dat een worst zijn. Ja, prima. Amerika zou bij wijze van spreken ook wel eens kunnen zeggen... oh, wij halen onze soldaten uit de Baltische Staten wel weg. Waarom niet? Wat heeft Trump nog met Europa? Helemaal niks, toch? Daar kan hij niks halen. Dus ja, dan kost het alleen maar geld. Dus daar moeten we even op letten... dat het Trump alleen maar gaat om... ja, hoe kan ik eraan verdienen? Ik wil geen kosten maken, ik wil wel verdienen. Dat is Trump. En dat ik daar iemand voor moet verraden... of dat we een norm eraan naaien... dat zal Trump een zorg zijn. Dat gevoel heeft hij helemaal niet. Dus ik denk dat hier een deeltje gemaakt gaat worden... tussen Rusland en de Verenigde Staten. En dat gaat misschien wel eens heel veel verder dan alleen maar Oekraïne. Want misschien is het wel dat hij zo meteen Baltische Staten gaat verraden... Finland gaat verraden... dat hij eigenlijk Europa gewoon... ja, waar jullie Europa willen hebben, voor mij mag je. Zover komt het mogelijk. En ja, daar staan we dan nu. En ik vind het jammer dat er gisteren vanuit Parijs eigenlijk weinig is gekomen. Aan de andere kant realiseer je me ook dat we die worst moeten blijven voorhouden voor Trump. Dus misschien moet je dan wel die harde uitspraken niet doen, want dan realiseert hij zich hoe de vlag ervoor staat. Dus in die zin is het misschien ook wel goed dat Rutte als een soort schoothondje overkomt. En dat ook de Engelse premier minder harde uitspraken doet dan de Franse president nu doet. Om die worst maar voor te houden. Maar dat is dus die politiek. Ik ben misschien zelf niet zo goed in politiek. Ik realiseer me wel van zo ziet het eruit. Maar ik ben dan niet die toneelspeler zoals een Zelensky is. Om dan te zeggen van, oh, maar ik kan die rol wel spelen. Hoe ik me ook voel, ik kan die rol wel spelen. Dat ik zijn vriend moet spelen. Maar Zelensky zal ongetwijfeld heel goed weten dat het gevaar niet alleen uit Moskou komt. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan op dit kanaal. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Je moet wel ingelogd zijn in je YouTube-account om dat te kunnen. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!